Hoi, ik ben Mingfang. Ik ga vandaag een snijboomgerecht maken met spek. Wat we nodig hebben is natuurlijk snijbonen. Het idee om deze te maken komt doordat ik in de supermarkt ben. Alle supermarkten echt alleen maar vol zitten met snijbonen. Toen dacht ik van, die ga ik ook één gerecht maken voor jullie. Dan weten jullie hoe ik snijbonen eet. Lekker belangrijk. Daarnaast natuurlijk spek, spanspeper, knoflook en nog een klein beetje van die, hier in een potje, maar we hebben maar een klein beetje nodig, van deze zoete bonensaus. Ik snap niet waarom ze snijbonen noemt en dan als we nog, ja, waarom noemen ze dat snijbonen? Ik weet het niet. Eigenlijk snap ik niet waarom we deze snijbonen noemen, want ik snij alle bonen. Echt letterlijk alle bonen die ik koop, snij ik. Maar dit is de enige grond die snijbonen noemen. En spersiebonen, ik snap niet waarom noemen ze spersiebonen. Wat is een Chinees? Ik weet niet eens meer wat een Chinees naam ervan is. Jeetje, ik ben nu echt nep Chinees geworden. De manier van hoe ik nu de snijbonen klaarmaak, kun je eigenlijk ook toepassen op spersiebonen. Hallo. Dit is net als die draaiding van de groente. We gaan weer verder met snijden. Kijk, dit is ook een soort groente, geen bonen, maar ik snij ze ook. Waarom noemen ze niet een snijpeper? De snijlook. Niet knoflook, maar snijlook. Kijk. Dat is niet snijden, hè? Kijk, dit is de snijspek. Je moet niet te veel spek hebben. Ik denk dat het genoeg is. Anders wordt het een beetje te zout. Het gerecht. Ongeveer de helft heb ik nu gebruikt. Nu ga ik iets leuks doen met de snijbonen. Dat is namelijk frituren. Dat had ik niet verwacht, hè, met de groenten. Maar dat doe ik wel vaker. Okay. Nog eventjes. Door de frituren krijg je de buitenkant van de snijbonen gewoon rimpeltje. En dat is heel mooi, vind ik. Mooier dan een gladde buitenkant. Dan gaat de smaak minder snel erin, maar zo juist wel. En wat zachter. Maar is lekker hoor. Nog even. Ja, die begint een beetje bruin te worden, is goed. Moet niet meer nog bakken, dan wordt het te bruin, is niet meer mooi. Olie, een klein beetje, niet te veel, want ik ga nu de spek in doen. En dan komt zelf zometeen spek, van spek zelf ook olievrij, vetvrij. Nou, dit duurt ook nog even voordat ik de rest ga erbij gooien. Dus ga je maar even lekker koffie drinken, mens. In plaats van deze spek, die ontbijtspek, die kunnen wij natuurlijk ook altijd bij je supermarkt krijgen. Maar als je bij Togo bent, dan moet je die soja spek proberen. Dan wordt het nog lekkerder. Maar die is ook echt vrij duur hoor, die soja spek. Zo'n klein stukje, 6-7 euro. Dus ik maak eigenlijk altijd zelf. Ik heb thuis ook nog een klein stukje liggen. Het kost me te veel moeite om die te maken. Dus ben ik heel zuinig met mijn spekjes. Spek begint een beetje te aanbranden. Dus ga ik nu maar peper en knoflook erbij doen. Ik doe hier een beetje suiker erbij. En een klein lepel
zoete bon. Oestersaus. Snijbonen. Klein beetje rijstwijn. Peper. Geen zout nodig, want de spek is lekker zoutig al. Dus, klaar. Sesamolie. Nu ben ik het pas echt klaar, hè. Zo, hier zit mijn snijbonen met spek. Ontbijt spek. Eet smakelijk. Als je mijn video leuk vindt, duimpje omhoog. Tot volgende keer. Dag. Fijn dat je kijkt naar mijn video's. Dit zijn de originele recepten en je kan ze nergens anders krijgen. Door de recepten te kopen in mijn receptshop help je mij mee om dit YouTube kanaal mogelijk te maken. Wij kunnen het niet doen zonder jouw bijdrage. Vergeet niet, aanschaf van de recepten verplicht je niet tot het bereiden van de maaltijd.